Nee, het project is nog steeds in beweging. En het is een bon project, want meer ogen zullen ook meer intelligence voor ons genereren, meer informatie. En daarmee kunnen we ons werk nog beter doen. Dus ja, het is een bon project. Te ajuda para prevenir na doença de turista. Exatamente, seguro. Para prevenir, seguro. Sim. No, het is een bon meeting com diferentes partners. Dus de papi riba, ja, tra junto. Para zorgen dat Pasco Granita gewoon een veilig en gezellig feest. En dat was hier, dus de papi junto, hoe we dat met elkaar goed zullen verzorgen. Het is een bon reunião. Ja. Toch tem zorg riba último caso onde ladronice riba nos turistas na Abande Beach na toque tema aqui também Korpschap? Seguro. Kijk, cada victim met een mas. Dus ja, gewoon preventie, dat is een bon topico. Riba Koslang zoals dit. Pero het is ook goed om te weten, kijk, helaas, lamentablemente, deze mensen zijn verdronken. Heel erg. En zie vaak dat het bij toeristen gebeurt. Die ook wat meer voorlichting kunnen krijgen als zij onze wateren ingaan. Nee, het is bon, het is correct. En wij zullen ook meewerken. Nogmaals, nog steeds seguridad, de tour hinderlang. En kijk, waar dat nodig is, dan ze houdt toezicht en ze treedt op differente locationen. Ja. Het is een combinatie die tour kost. Tuurlijk nog steeds onder bezetting, hè, dus het is toezichthouder met z'n 10 hindertown, permanente toezicht, seguro. Maar we kunnen ook effectiever werken en efficiënter werken. En daar spreken we ook met elkaar over hoe gaan we dat doen. De situatie is nu eenmaal zo, dus op deze manier zullen we ook optreden. In deze situatie zullen we ook zorgen voor seguridad.